De Nederlandstalige zanger Tino Martin heeft onlangs corona niet stilgezeten. Zijn nieuwe album Voor Iedereen is uit en het valt goed in de smaak bij zijn fans. Het is een heel volwassen album geworden als je het mij vraagt. Ik noem het eigenlijk Tino Martin Next Level. Het nieuwe album is anders dan anders. Er is veel tijd ingestoken, zo is er met meerdere singer-songwriters samengewerkt en de nummers zijn met zijn eigen liveband opgenomen. En wat echt een verschil is, is dat ik dit is allemaal live ingespeeld. En dat is vroeger dan had je wel instrumenten en dan kwam alles bij elkaar en dan wordt het bij elkaar gemixt. En dit is eigenlijk voor het eerst dat ik zo heb gewerkt. Dat ik dus de hele band gewoon een aantal keer naar de studio heb laten komen. Het album is nu al een groot succes. Ondanks dat Tino Martin zelf ook zo zijn favorietjes heeft, zijn de fans het eens over de grootste hit. Natuurlijk kan je een liedje speciaal of iets extra onder de aandacht brengen. Maar uiteindelijk, je brengt tegenwoordig alles uit op Spotify. Dus wat de hit van het album is, dat bepalen de fans en de luisteraars. Het eerste liedje van het album, Niet Alleen, dat is dan, je zou kunnen zeggen dat de hit is waar het publiek voor heeft gekozen. Unity NL heeft voor Tino Martin ook een belangrijke rol gespeeld. Alles bij elkaar, radio, social media, televisie, dat zijn dingen die zijn heel erg belangrijk en daarom ben ik hier ook vandaag. Ik ben zelf natuurlijk een Haagenees, dus Leiden is iets waar het begint natuurlijk een beetje in je eigen omgeving en omstreken. Dus ik heb heel veel opgetreden in Leiden en ik heb de laatste 2 jaar toch ook wel hier hele leuke concerten mogen geven hier in de Schouwburg, hier in Leiden. Ja, dat zijn toch dingen waar ik toch wel een warm gevoel van krijg als ik aan Leiden denk. Tino wil graag weer optreden en het liefst zo snel mogelijk, mits het is toegestaan. Als je het aan mij vraagt, 2021 gaan we gewoon weer, stappen we gewoon weer op de sneltrein en dan hoop ik dat we gewoon weer door kunnen.